Yo, gangsters, what's up? You got the toasted with you guys on the mat. Hey. Hello, who's on the mat? You got your toasted. Blijf kijken. Hallo, wij zijn met en je kijkt naar. Ja, dat is leuk. Een creatieve variant. Maar dit was een behoorlijk creatief. Nu gaan we naar beneden. Ja. Zeg maar gewoon, wij zijn de mat. Wij zijn de mat en je kijkt naar Toasted. Stay tuned. Met de mat. Vandaag jullie al een presentatie. Zijn jullie zenuwachtig? Op van de zenuwen echt. Ja, ik zie het. We hebben nog even een rondje Amsterdam gedaan en, om even af te koelen. Mm-hmm. Maar we zijn er nu wel klaar voor, denk ik, toch? Denk ja. Zo. Deze kant ook? Ja, absoluut. Oké, mooi. Oui, je veux de jullie nieuwe album, The Matter Pretty Quick. Jullie hebben plotseling besloten om zelf liedjes te gaan schrijven. Waarom? Nou ja, omdat het ervan kwam. Het was zo dat hij vooral, Slam en Marty, onze drummer, of moet ik tegenwoordig Marty zeggen? Marty. Ja, Marty. Eigenlijk ja. Deze plaat over met de volgende plaat met Marty. Volgende plaat voor het markt. Ja. Nee joh, maar dat zijn van die dingen die er gewoon van komen dan. Hè. Ik bedoel, als het er is, dan is het er. Als het er niet is, hadden we het niet gedaan. Maar op een gegeven moment ja, vind je het toch leuk om zelf ook liedjes te schrijven. Dat is toch wat een beetje ook bij hoort in de popmuziek heden ten dagen natuurlijk. Ja. Dus nou ja, we hebben het gedaan en het heeft verrassend heeft het uitgepakt in ieder geval. Ja. Wil je ze ook niet liever zelf zingen? Nee hoor. Ja, kleine stukjes. Ja, maar ik zing al wel genoeg in die liedjes allemaal. Want ik doe tweede stem en dat is voor mij ja, prominent genoeg. If you see on the clock what time will go, I would like to tell your darling, so maybe I know. Do you still think I spend all my love it? And how do you know that I am or I'm not? And at least you can do the trick. As a matter of fact, we're pretty quick. As a matter of fact, we're pretty quick. As a matter of fact, we're pretty quick. As a matter of fact, it's alright. Je wordt natuurlijk ontzettend veel vergeleken met de Beatles. Zouden jullie nou niet stiekem een klein beetje diezelfde status willen bereiken? Of in ieder geval net zoveel meisjes? Ja, ik denk alleen niet dat dat gaat lukken, maar misschien dat we wel... dat is ook niet nodig, weet je wel. We hebben de Beatles... of tenminste, weet je wel, ze zijn er niet meer natuurlijk, maar we hebben ze wel al gehad. Dus ja, het is wel, ik vind het wel een leuke vraag natuurlijk, maar... Maar de status van de Beatles kan je natuurlijk nooit, dat kan je nooit bereiken. Ik word ook zenuwachtig als ik aan denk. Ik zou het wel willen. Wat is dat nou weer voor instelling? Dat kan ik nooit bereiken. Waarom zou je dat niet willen? Nou ja, doet. Ik zou wel de nieuwe Michael Jackson willen worden op zich. Riding on the bus to his daily occupation. Thinking about the likes of the younger generation. Records unsold, his stories remaining untold. Op jullie Wikipedia staat dat jullie teksten vooral inhoudsloos zijn. Wat vinden jullie daar zelf van? Nou, ze gaan over liefde, hè, al die teksten. En als mensen dat dan inhoudsloos vinden... Ja, waar moet het dan over gaan? Ja, liedjes gaan toch over liefde en vooral over het mislukken daarvan. En ja, dat is, als men dat tegenwoordig dan inderdaad inhoudsloos vindt, dan mogen ze dat best wel denken. Vinden. En, maar goed, ja, dat, weet je wel, het heeft op zich wel, heeft wel inhoud, maar het gaat niet over hele diepe dingen of zo. Ja.
misschien dat ze dat bedoelen. Dat het is allemaal ja, licht verteerbaar en wel vrolijke inslag. Nog één ding. Jullie zijn natuurlijk ook een beetje begonnen als een grap, zeggen jullie zelf. Het is een beetje uit de hand gelopen geintje. Blijven jullie hiermee doorgaan of wat, is het na dit album klaar? Of zijn jullie weer bezig met nieuwe dingen? Nou, we willen zo lang mogelijk willen we ermee doorgaan. Daar zijn we ook echt wel mee, dat is ook echt wel ons doel of zo. En ja, het is ooit wel begonnen als een grap. Ja, ook niet echt, weet je wel, maar wel van dat het, zeg maar, het idee was om een single te maken en dan weer gewoon ermee te stoppen. Okay. Maar alles ging lekker en zo. We hebben leuke optredens gedaan en toen zijn we ook een cd gaan maken. Nou, alles van het een komt het ander en op een gegeven moment wordt het dan toch wel voor jezelf. Zo van, ah ja, oké, weet je, het wordt nu echt wel een serieus ding en we willen er ook echt wel mee verder. Dus ja, het gaat ook nog steeds in een stijgende lijn, dus zolang dat zo is. Is het goed en dan gaan we er ook mee door. Dat vinden we wel tof om te doen natuurlijk. Stay gay, stay gay. Even nog niet erbij zeggen dat we allemaal homoseksueel zijn, hoor. Want, Staat er nog aan? Ja. Dat mag allemaal, hoor.